Beste kijker, in de komende 2 afleveringen van Venray van Toen besteden we aandacht aan Muvero in de jaren 50. En in de eerste uitzending gaan we terug naar 1951. De nieuwe fabriek en het woonhuis hier achter mij zijn net in gebruik en ter ere daarvan organiseert Mulders voor het personeel en haar partners een uitstapje naar Duitsland. Kijkt u mee naar een stukje industriële historie en ontspanning in Venray. Sinds de ingebruikname van de nieuwe ketelfabriek beschikt Muvero ook over een grotere metaalgieterij en koepeloven. Wanneer die oven zijn smelttemperatuur heeft bereikt, starten Harry Cornelissen en Jan Linders direct met het gietwerk. Jan Pleket bedient dan de oven. Terwijl Ben Ingepas assisteert met het ledigen van een kleine gietpan, zijn Jan Linders en Harry Cornelissen alweer terug met de volgende lading. Jep Seibers en gieterijbaas Dre Vlos uit Tegelen bedienen hier samen de grote gietpan. Op de achtergrond volgt Jo Verhaag, de huishoudster van de familie Mulders, hoe Jep Seibers en zijn collega's het vloeibare gietijzer in de vormkasten giet. Met een temperatuur van ongeveer 1200 graden is dit geen ongevaarlijk werk. De nieuwe fabriek blijkt al heel snel een groot succes. De vraag naar Muvero-producten wordt steeds groter. Niet alleen in Nederland, maar ook in het buitenland. Voor de Franse markt heeft men al vroeg een importeur in Parijs. Vanwege de grote orders wordt het transport in de beginjaren uitgevoerd door een gespecialiseerd transportbedrijf. Wanneer in september 1951 enkele touringcars arriveren in Oostrum, is het tijd voor ontspanning. Bij gelegenheid van de opening van de nieuwe fabriek organiseert Muvero voor het voltallig personeel en hun partners een 2-daagse reis naar Duitsland. Jammer, maar deze dames kunnen helaas niet mee. Maar toch komen ze even uitzwaaien. Als eerste staat er een bezoek aan de Duitse stad Keulen op het programma. Aangekomen bij de Duits-Nederlandse grens is er een korte pauze en kan iedereen even zijn benen strekken. Zo te zien is de toenmalige vertegenwoordiger Schraar Jansen met zijn aktentas de reisleider.
als iedereen zijn sigaretje gerookt heeft, is het tijd om weer te vertrekken. De heer Mulders overlegt nog kort of iedereen wel in de bus zit. Wanneer het gezelschap in Keulen arriveert, wordt eerst een bezoek gebracht aan de beroemde Dom van Keulen. Harry Gerards, Jep Seibers, Jan Pleket en de broers Gerrit en Jan Jansen gaan al snel aan de wandel. Mevrouw Mulders zorgt onderweg voor de versnaperingen. Nadat het hele gezelschap zich weer verzameld heeft bij de bus, vertrekt men naar de stad Bingen, waar overnacht wordt. Vanuit het hotel heeft mevrouw Mulders een mooi uitzicht, terwijl zoon Frits nog even de omgeving verkent. Na een gezellige avond staan de touringcars de volgende ochtend alweer klaar voor vertrek richting Koblenz. Reisleider Saar Jansen is ongeduldig en gaat eens kijken waar iedereen blijft. Wim Emons maakt zich niet druk en rookt rustig zijn sigaartje. Tijdens de reis is er natuurlijk ook tijd voor een drankje op een gezellig terras. Niet alleen zoon Frits en vader Mulders genieten volop, maar iedereen vermaakt zich. Zo genieten Toon en Wilma Manders op hun manier van een goed glas wijn. Zus Mulders heeft dan meer aandacht voor de camera. Ook de heer Mulders wil nog snel in beeld als er mooie plaatjes gemaakt worden. De heer en mevrouw Mulders genieten zichtbaar van hun aangeboden reis. Een reis die wordt afgesloten met een boottocht over de Rijn. Wanneer de boot afgemeerd is, gaat iedereen zo snel mogelijk aan boord. Ook Jan Flipse, Harry en Martha Koopmans, Wim Emons, Ed van den Berg en de familie Mulders sluiten netjes aan. Dan begint een mooie boottocht
langs de vele kastelen, wijnvelden en steden aan de Rijn. Frits Mulders geniet op zijn manier van de mooie uitzichten. De jongeren, met onder andere Piet van de Goor, hebben schijnbaar niet zoveel met de mooie plaatjes. Zus Mulders vindt het allemaal prachtig. Ondanks de vele mooie plaatjes zien Hai Kuppe en Piet van de Goor dat er nog veel oorlogsschade is langs de Rijn. Als de boottocht met de Rijnland ten einde is, wordt het gezelschap van Muvero hartstochtelijk uitgezwaaid. Ja, voor een enkeling zelfs met weemoed. Wie herkende niet? Juist, onze welbekende Harry Gerards.